In gearworking met Omroep Max had Omroep Friesland het oranje hier reportages maken voor het programma Expeditie Nederland. De reportages binnenmaken naar aanleiding van een thema. We beginnen ook met het thema Koninklijk. Wij Friezen hebben eigenlijk net zo volle met koninklijk huis of met adel. Maar vroeger wel. De koninklijke familie stamt al van de Frieske Nassaus. En heel Friesland stond vol met staten en steensen. Maar die hebben we al gesloopt. Want de stenen konden we beter gebruiken voor het bouwen van boerderijen. Maar er is in Friesland één gezin die qua levenswijze nog aardig in de buurt komt. Bij de grandeur van Jatiets. Zo maar eens hoe ze wijnen. Hoi. Mooi optrekje als hier. Mooi hè? Ja. Van harte welkom. Kom binnen. Nou, dank je. Voeten vegen. Nou, kijk eens, prachtig hè? Ja. Ik ben slotbewaarder. En er zijn nog maar een paar slotbewaarders in Nederland. En dat is een heel oud beroep eigenlijk. Een slotbewaarder die woonde op een onbewoond slot oorspronkelijk. Oké. En die hield de boel netjes en die zorgde dat als de echte kasteelheer thuis kwam, dat het vuur brandde, dat er eten was en noem maar op. En waar is dan de echte kasteelheer? Nou, nu is er geen echte kasteelheer meer. De laatste kasteelheer was Henricus Popta en die is in 1712 overleden. Jongen. Ja, dat is al even geleden. Ja, dus al die tijd is er nog wel een slotbewaarder, maar niet een kasteelheer. Dat is waar. Henricus Popta heeft in zijn testament in 1712 opgeschreven dat het slot nooit meer bewoond mag worden. En vanaf dat moment zijn er 4 voogden, een bestuur van 4 heren die er zorg voor dragen. En vanaf dat moment is er ook altijd een slotbewaarder aanwezig op het terrein, die moet hier ook wonen. En ik ben de 12e sinds 1712. Ja. Maar alles is nog binnen precies hetzelfde als het toen was? Ja, en dat ga ik je straks ook laten zien. Nou, graag. Kom verder. Wauw. Mooi hè? En hier waren dan diners of zoiets? Of hoe werkt Nou, dat? waren nog steeds. Oh, Het meeste hier in de zaal is 17e eeuws, zoals de haard en de poortjes die we hier zien, maar ook deze grote kast. Henricus Popta heeft net voor zijn dood een vrouwengasthuis gesticht, een hofje, voor 28 armlastige dames. En die mochten daar gratis wonen. Die kregen eten, drinken, zakgeld, echt alles. Maar ze moesten er wel iets voor terug doen. En dat was 2 maal per jaar deze kast poetsen, wrijven. Oh. En dat gebeurt nog ieder jaar. Sinds 1712 komen de dames hier op het slot. En dat is net een paar weken terug gebeurd. Daar komen ze hier voor de jaarlijkse poetsborrel. En dan is het meer borrelen dan poetsen tegenwoordig. Ja. Nou, dit is een hele bijzondere wc. Als je die tegeltjes hier bekijkt, dat zijn allemaal afbeeldingen uit de Bijbel. Ik heb ze laatst geteld, het zijn meer dan 300 tegeltjes met heel veel verschillende afbeeldingen. Dus je verveelt je hier geen enkel moment. En met koninklijk bezoek, dan wordt er hier van de wc gebruik gemaakt. en anders niet? Nee. Dus alleen... Alleen met koninklijk bezoek. Daar is deze wc voor. Dan wordt die gebruikt, ja. En is dat wel eens gebeurd? 2 keer voor zover ik weet. Koningin Juliana is hier geweest met prins Bernhard. En later koningin Beatrix met de hertog van Luxemburg. Dus deze wc bestaat al 300-400 jaar? Dit is een hele oude wc, ja. Maar in die zin nog als nieuw? Hij is nieuw. Er zit ook een moderne pot onder. Alles, ja. Niet meer een tonnetje? Niet een tonnetje, nee. Dat kunnen we de koningin niet aan.
Maar hoe is het om met je gezin op zo'n oude plek te wonen, op zo'n historische plek? Het is heel gek, want vooral omdat ik ben de 12e slotbewaarder. Dus je voelt dat je ook in een traditie staat. En dat is gewoon heel bijzonder om te voelen en mee te maken. Ja? En voor mijn zoontje is het natuurlijk helemaal geweldig. Die is 7, dus die loopt als een ridder door het kasteel. Ja. Helsenien is wel ergens benauwd voor. Maar gewoon mensen, like als Dirkje Terpstra, ziet je die angst juist op. Want zij docht aan banger racing. Een extreme autosport waarbij het juist de bedoeling is om keihard bij elkaar op te knallen. Nou, dit is dus Crosshawk. Hier hebben we dus de auto staan. En dan bouwen we dus toevallig een beetje zaterdag in de west samen met mijn heid. Een beetje hier bezig was met mijn kooi. Dat is mijn oude auto. Allemachtig. Dit is mijn Ford Mondeo altijd. Dus trein hier met plezier, met race, heel vaak uitlutsen worden. Mooie coverall, wij maken prijzen, wij won. En die gaat nog altijd in de kliko. En dan hebben we mijn eigen verder. Dan zit ik net met een heel stuk jongen in deze auto. Nee, die had zijn klap moeten verhuren krijgen inderdaad. Ja. En nou dus ik. Ja, ik kijk inderdaad. Ja. Dus je er daar beter uit. Gelukkig wel, ja. Maar hoe ben je erbij gekomen om te bangen racen? Mijn broer die zou ik ook banger racing. Nou, en toen via ben ik erbij kwam van, goh, dit vind ik ook wel leuk. Dus toen had mijn lieve broer die had een kaartje van me gebouwd. En toen mocht ik echt los zien toen een shitje. En hoe ging dat toen? Nou, ik ben een beetje overenthousiast. En toen ben ik de morgen inrekken, door mijn eigen fout. En toen had ik mijn nek gebrutsen. Ja, dat was geen succes. Nee. Nee. Maar hoeveel kilometer per uur ging dan de jongen in? Ik denk dat dat rond de 60 lag. Ja, frontale morgen. Jezus. Dat was een beste klap. En toen? Vanuit mijn stoel ben ik omheen kwam. Dat is het laatste wat ik weet, daar ben ik flauw van. Dan gaan ze me eruit halen. En in de ambulance ben ik naar het UMCG rijden in Grace. Toen hebben ze besloten me te opereren. En daardoor had ik direct een litteken. Ik is inmiddels al die hier net zo heel goed machine. Maar dan ben ze van de voorkant naar achteren daar en dan hebben ze daar een schroef in zetten. En toen moest ik na 6 weken zo'n flexibele nekkraag dragen. En toen wieken we. En een normaal mens zou dan van, dit doe ik nooit weg. Nee, dat klopt. Maar ik weet nou precies wie de dag na het ongeluk in het ziekenhuis. Mijn heid en mem wie bij me. En ik zei, heid, mem, ik ga te pakken, ik wil dit wel wegdoen. En mijn heid zei, zo nuchter vriezen dat er is. Dat heb ik wel dacht. Dus ik heb op internet zocht naar een neksysteem. Dus als toen dat was, dan gaan we dat doen. En mijn mem ziet ernaar eens van, gosse, wat doe je nou? Maar ja, dus dat zo doen. 4 maanden later zit ik weer in dezelfde auto als bij het ongeluk ik me gewoon heb. Ja, hè? Ja, dat is machtig. Ja. Dat gevoel dat is net te beschrijven. Krijg je ook geen angst? Ja, ik ken wel angst, ja. Waar ben je dan bang voor? Ja, ik ben bijvoorbeeld wel bang voor spinnen. Of nou, sowieso ga ik een skurfthekel aan clowns. Ja, daar hoeft bij mij naar doen te komen. Nee, daar krijg je fotwarrillingen van. Ja, hè? Ja. Oh, bah.